Ik heet Maimona Angele Nascimento. En als je de initialen van mijn naam gebruikt, dan ontstaat er man, M-A-N. Dus ik noem mezelf ook wel eens de man, gekscherend. Ik ben thuis in Congo-Kinshasa. Op dit moment ben ik zelfstandig ondernemer. Ik freelance als trainer, als consultant, als docent, als coach. Dat is wat ik op dit moment doe. Mijn streven is altijd om de best of both worlds, om dat te gebruiken. En wat dat betreft ben ik gewoon nog steeds aan het leren. Het hangt ook van de context af. Ik schakel wel makkelijk over van het Europese, met name het Nederlandse, naar het Afrikaans, naar het Congolese of naar het Bantu eigenlijk. Daar schakel ik makkelijk over in. Het klinkt een beetje corny, to make this world a better place. En ook gewoon laten zien dat Afrika daarin echt het verschil kan en mag maken en ook moet maken. Dus dat is inderdaad wel van mijn missie. Ja. De spanning zit hem in het feit dat mensen op een bepaalde manier naar jou kijken. Met hun vooroordelen en stereotyperingen. En je bent niet continu bezig, maar echt wanneer het nodig is om mensen daarop te corrigeren. Ik zie mezelf gewoon als een verrijking, omdat ik van hele vele verschillende markten thuis ben en ook mij ook thuis voel. Dus dat is de meerwaarde die wij hebben als Afropeans. Je schakelt makkelijker en je bent sneller geneigd je bent gewoon flexibeler. Als tweede generatie ben ik me er ook veel meer van bewust dat je mag fouten maken, maar dat je ervan leert. Maar dat je niet op je gat gaat zitten, dat je wel een voorbeeldfunctie hebt. Om een lang verhaal kort te maken vind ik dat datgene wat wij doen niet gewaardeerd wordt. En als dat wel zichtbaar wordt gemaakt, is er vaak sprake van appropriation. Waarbij men het zich toe-eigent als zou het van een andere cultuur zijn die hoog in de hiërarchie zit. En daar moeten we heel erg voor waken. Om inderdaad duidelijk aan te geven van hé, maar wacht eens even. Dit komt daar vandaan. Dus give credit to whom credit is due. Het besef komt steeds meer. En mensen staan veel meer op voor hun rechten. En waar ze inderdaad ook echt recht op hebben. Voor mij is het mijn talenten inzetten om te zorgen dat anderen hun waarde krijgen en hun waarde groeit. En vervolgens gaan we kijken van hoe kunnen we samen groeien. En dat is voor mij het belangrijkste van een rolmodel zijn. En ook op die manier ook de Ubuntu zijn en dat uit te dragen. Jeetje, dromen, hopen, dromen. Dat je kunt zijn wie je bent. En dat je dat mag uiten en dat je dat mag delen. En dat het zorgt voor een veilige wereld, voor een wereld waarin we elkaar omarmen. En waarin we beseffen dat wij ook een onderdeel zijn van de natuur en dat wij een orgaan van moeder aarde zijn. Dus als wij, if we do bad, she'll get hurt too. Wat ik andere Afropeanen wil meegeven is, ken je geschiedenis, ken de geschiedenis van de wereld. Lees, praat met elkaar, stel vragen aan elkaar. Zorg dat we samen groeien. Zorg dat degenen die er zichtbaar uit Afrika komen, dat je dat je elkaar kunt vinden. En dat je elkaar naar een hoger plan tilt. Dus die geschiedenis is heel erg belangrijk. What you allow will continue. Ga onderzoeken what we have allowed. Maar ook onderling, hè? Ook naar elkaar toe. Als Afropean. Ga onderzoeken what we allow. Wat we accepteren is dat we elkaar onderling naar beneden drukken. Dat als er iemand is die het wel gemaakt heeft, dat we daar kwaad over spreken of dat we daarover roddelen. Don't allow that. Zeg daar iets van. Ja, embrace. Maar kijk ook van waarom jij zo reageert. Kijk ook naar jezelf. Is dat vanuit angst? Is dat vanuit het idee van er is niet genoeg? Of is dat zoals je getraind bent, gebrainwashed? Dat kan ook. Dus ik daag jullie uit om dat te gaan onderzoeken. Hoe ben ik gebrainwashed en hoe kan ik dat omkeren, zodat we elkaar blijven prijzen en waarderen.